Zo binnen er dit hier hele grote evenementen, zoals de Tall Ships Races. Je wilde 300.000 mensen verwachten. Of de Reuzen, dat 400.000 mensen op aankomen zullen. Op dat vindt er een soort tegelijkplak. De grootste drukte is in het eerste pad van augustus. In de eerste weekend hebben wij de Tall Ships en die hebben tegelijkertijd met Sneekweek en het Scootsseizoen. En later in augustus hebben wij het evenement de Reuzen, een hele grote. En die gaat tegelijkertijd met Sci-Fi en ik Maarten van der Weijden zwemt in Elfstedentocht. Dus dat is voor ons ook een heel druk weekend. De veiligheidsregio is al een jaar dwaande met de tarriedings van dit drokke hier. Zo is er met gemeenten, organisaties van evenementen en oren helptjensten. En ze controleren ook het evenementengebied. Ik zag bijvoorbeeld heel wat naar kan de ambulance bij een EHBO-post komen. Kan de brancage zonder obstakels naar binnen. Is de post goed inrichten? Kunnen mensen hier goed werken? Binnen mensen geregeld, ook niet onbelangrijk natuurlijk. Binnen genoeg EHBO's beschikbaar deze simmerperiode? Organisatoren regelen zelf een EHBO's en op dit moment hebben wij geen signaal gekregen dat ze het net onkennen.